Het is een warme zaterdag in juli. Sophie pakt haar fiets en rijdt naar Scheveningen. Sophie fietst langs de boulevard. Ze zoekt een plek voor haar fiets. Er zijn veel fietsen. Ze kijkt om zich heen. Waar moet ik mijn fiets zetten? Een man met een tas over zijn schouder loopt langs. Zoekt u een fietsenrek? Ja, weet u waar dat is? Ja hoor. Verderop, aan de rechterkant. Ziet u dat blauwe bord daar? Oh ja, ik zie het. Dank u wel. Geen probleem. Er is ook een bewaakte stalling, iets verder. Maar die kost €2. En het rek is gratis? Ja, gratis. Maar onbewaakt, dus op eigen risico. Ik neem het rek. Mijn fiets is niet zo bijzonder. Goede keuze. Veel plezier op het strand. U ook. Sophie zet haar fiets in het rek en loopt naar het strand. Dan ziet ze de zee. Eindelijk, de zee. Ze legt haar handdoek op het zand. Ze pakt haar zonnebrandcrème. Wat mooi. Het water is zo blauw vandaag. Maar dan komt de wind. Precies zoals Thomas zei. Nee, mijn handdoek. Hier. Ik heb hem. Oh, dank je wel. Wat een redder in nood. Dat valt wel mee. Ik zat toch te kijken. Ik ben Lisa. Sophie, is dit jouw eerste keer hier? Nee, ik kom hier al jaren. Jij? Ja, mijn eerste keer. Ik woon pas 3 maanden in Nederland. Oh, leuk. En hoe vind je het hier? Heel mooi. Maar het weer? Dat went nog. Ja, dat went nooit echt. Kijk, die lucht daar. Ik denk dat het zo gaat regenen. Echt waar? Nu al? Welkom in Nederland. Een kwartier later wordt de lucht donkergrijs. De eerste druppels vallen. Oh nee! Kom, het strandpaviljoen. Snel. Sophie en Lisa rennen naar het paviljoen. Een man in de deuropening roept naar hen. Kom binnen, kom binnen. Nat geworden? Een beetje. Maar het ging snel. Dat gaat hier altijd snel. Ga zitten. Kan ik iets voor u inschenken? Ja, graag. Wat heeft u? Koffie, thee, chocolademelk. En wij hebben ook verse appeltaart vandaag. Een koffie en een stuk appeltaart, alsjeblieft. Met slagroom? Natuurlijk. Zonder slagroom is het geen echte appeltaart. Dat klinkt goed. Sophie kijkt door het raam naar de regen buiten. In mijn land regent het ook. Maar we eten geen appeltaart tijdens de regen. Dan mis je echt iets. Dit is Nederland op zijn best. Ik begin het te geloven. Na een half uur stopt de regen. De zon breekt door de wolken. Sophie en Lisa lopen terug naar het strand. Ze doen hun schoenen uit. Kijk, de zon is terug. Koud! Maar lekker. Ze lacht. Ze kijkt naar de golven. Typisch Nederlands weer. Regen, zon, wind. Alles op 1 dag. Zie je wel. Je went er vanzelf aan. Ik vind het wel leuk. Sophie fietst terug naar huis. Haar handdoek is nat. Haar haar is nat. Er zit zand tussen haar tenen. Maar ze lacht de hele weg naar huis.